Zoveel mogelijk handtekens binnenheljen. Dat wie het plan van de man voor een ploeg vrijwilligers wie de Lemmerwijn snits. Want één ding daar binnen is het maalkoor oranjes. De plan die te lezen voor een fietstunnel bij haar in de buurt, maar de kosten wat kost net er ook in. De nieuwe tunnel die bevat 2 haarspeldbochten. Nou ja, haarspeldbochten voor fietsers is sowieso niet een heel goed idee. Daar komt bij dat deze tunnel heel erg druk is. Je ziet hier achter mij de actie. De mensen komen allemaal, die stoppen allemaal. Het zijn heel veel mensen en als er 2 haarspeldbochten komen, kun je er gewoon op wachten tot mensen elkaar in de armen fietsen. Dat is het eerste. En het tweede punt is de oudere mensen en de mensen die wat slechter te been zijn in het algemeen. Voor die mensen is een haarspeldbocht gewoon niet te doen. Die gaan daar ook onderuit zonder dat er iemand van de andere kant komt. En dan sluit je die mensen eigenlijk op in de woonwijk of in een dorp. En je sluit ze af van het centrum van Sneek. En dat is nooit de bedoeling. Het doel is om de handtekens onder de gemeente om te bieden. Die moet nog een besluit nemen over de realisatie van de plan. Komt de tunnel er al, dan zitten de bewoners nevens Harren met 2 gevaarlijke tunnels bij Harren in de buurt opscheept. Ik kwam hier aanfietsen en daar onder die tunnel vandaan kwam een oud echtpaar, een man en een vrouw. En ik gleed weg, omdat het daar misschien ook zo glad was, kwam ik met mijn hoofd tegen de muur aan. Het is ook gevaarlijk, want je hebt toch geen uitzicht wat eraan komt. En dat vind ik levensgevaarlijk. Deze tunnel is een heel klein beetje anders. Je ziet hier inderdaad waar we nu staan is een bocht van 90 graden. Maar aan beide kanten een hoge betonnen muur. Vooral aan die kant natuurlijk is het belangrijk. Je ziet dus niet wie eraan komen. En nu komen er ook mensen aan. Je ziet dat dit is op het laagste punt. Ze hebben een vrij grote vaart. En de mensen die van die kant komen, die schieten automatisch de buitenbocht in. Ja, als er dan iemand van de andere kant komt, dan fietsen elkaar in de armen. De actievierders willen dat er een rjochte fietstunnel komt onder het Wettertrog. Daarmee zullen de problemen oplost worden, maar deze oplossing is wel een stuk duurder.